zijn hier vandaag op Lelystad Airport samen met Dura Vermeer, omdat dit een testlocatie is waar we twee nieuwe producten aan het uittesten zijn. Bitumen Fresh Air en GTL Brandstof. En dat is uniek, want die twee producten samen dragen bij aan een verbeterde luchtkwaliteit. Mijn naam is Leo Pietersen, ik ben asfaltuitvoerder bij Dura Vermeer. We zijn vandaag bezig met de laatste loodjes op vliegveld Lelystad. Achter mij ligt de nieuwe weg voor de terminal langs. We zijn vandaag bezig met een test met GTL en Bitifresh Air. GTL is schonere brandstof en de Bitifresh Air is een toevoeging aan de bitumen van het asfalt, wat ervoor zorgt dat we schoner en geurlozer kunnen werken voor onszelf en voor de omgeving. En met Bitumenfresh Air verwacht ik in de toekomst dat het voor onszelf veel prettiger wordt om te asfalteren. Duurzaamheid is een van onze kerndoelstellingen voor de komende jaren. Wij stellen eigenlijk alles in het werk om de veiligheid en de gezondheid van onze medewerkers zo goed mogelijk te beschermen. Duurzaamheid is daar een essentieel onderdeel van. Ja, wij zijn daar heel erg blij mee dat we dat met zo'n bedrijf kunnen doen. En dat we met die kennis ons eigen proces ook kunnen verbeteren. Ik denk dat als je kijkt naar de lokale luchtkwaliteit, die wordt duidelijk beter. Dat hebben we vandaag kunnen ruiken tijdens de test. Als wij onze lokale luchtkwaliteit kunnen verbeteren, dan kunnen we het vanzelf op een grotere schaal gaan toepassen. En dat is ook weer een bijdrage aan de ambities die we met z'n allen nastreven. Heel duidelijk was al vanmorgen toen we op de bouwplaats kwamen dat er echt veel minder geur is. En dat was ook meteen iets wat de werkers allemaal teruggaven. En er zijn ook metingen verricht vandaag en daaruit blijkt ook duidelijk dat er echt veel lager emissie is. Dus de eerste resultaten zijn heel positief. De ervaring met de Bitumenfresh Air is dat het veel minder ruikt dan traditioneel asfalt. We meten ook wat minder fijnstof rond de machines. En met name in stedelijk gebied is het natuurlijk erg fijn voor de omwonenden en voor onszelf.